Het is een volledige metamorfose. Het is, dat ze in 2 weken tijd sites zelf zetten kunnen, ja, dat is onvoorstelbaar. Je herkent hem net meer waarom. De spaarsupermerk internaat. In 2 weken tijd is de hele winkel leeghellen en volslijn vernaaid. En dat was nevens de eigenaar intussen ek wel restiet. Eigenlijk is wie de hele winkel wel redelijk gedateerd. En na heel lang wikken en wegen en heb ik besloten ons nek uit te steken en tot steeds nu we begonnen investeren. En we maken er een heel mooie nieuwe winkel van. Zodat we de toekomst weer in de midden kennen. Ik ben heel eerlijk, het is echt wel, het wordt echt wel serieus geld. En dan ga ik al wel eens een paar nachtjes door draait. En denk nou, al net. Uiteindelijk waar dags de knoop terughakt. De nieuwe winkel ergert vol rondelijker en is weer hielendal bij de tijd gebracht. Hedder is achteraf blied dat hij de stap zet had, want er komen nog heel tijd een heel soort klanten bij de dorpssupermerk. Ja, wij als winkel, ja, wij schamen ons er soms vast een beetje voor, maar wij hadden wel goed gewoon. De mensen wisten nu te vinden, de mensen niet oors, de jongens in de bar zitten, ja, die kwamen nooit meer sneuren midden in de slieterij om een flesje drank te halen. En dat verklaart wel dat de supermarkten, de slieterijen en dergelijke, omdat ze hier mochten, het goed gewoon hadden. De supermerk in het internaat wie toons je voor het eerst weer iepen.